Dit is Papa Alfa 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes nummer 1128 met een uitzending voor vandaag, 7 november 2017. Dit is het bulletin van dinsdag. Het is nog niet erg lukken met de inspiratie. Dat soort dingen kun je niet dwingen. Dus de serie over onderzeebootcommunicatie die moet nog even blijven liggen. De afgelopen 10 dagen of zo heb ik de serie over antennes grotendeels herhaald. Alleen de eerste 10 afleveringen niet. Vandaag ga ik een serie over propagatie herhalen. De bedoeling is om dat de komende tijd dan weer gaandeweg te doen met steeds meer nieuw werk. De serie over propagatie dus. Het eerste is, daar begin ik meteen mee, is een korte technische verhandeling over propagatie. In een gebied tussen 50 kilometer hoog en meer dan 500 kilometer hoog zijn de meeste moleculen van de atmosfeer door de straling van de zon geïoniseerd. Dit stuk van de aardatmosfeer wordt gewoonlijk aangeduid met ionosfeer. Dat zijn de luchtlagen waar de propagatie op de korte golf gewoonlijk zijn oorsprong vindt. Ionisatie is een proces waarbij elektronen die negatief zijn geladen worden verwijderd van neutraal geladen atomen of moleculen, waardoor deze atomen of moleculen dus als positief geladen ionen achterblijven en er sprake is van vrije elektronen. Het zijn deze ionen waar de ionosfeer dus waar is genoemd. Het belangrijkste zijn echter wel de veel lichtere en vrijelijk bewegende elektronen, die belangrijk zijn in termen van propagatie op de korte golf. De vrije elektronen in de ionosfeer zorgen ervoor dat de radiogolven op de korte golf worden afgebogen en zo eventueel terug kunnen worden gestuurd naar de aarde. Of terug worden gestuurd naar de aarde. Daarbij geldt hoe groter de dichtheid van die elektronen, hoe hoger de frequenties die er nog door gereflecteerd of afgebogen worden. Gisteren kwam de ionosfeer aan bod met vrije elektronen daar. Overdag bestaat die ionosfeer dus vaak uit 4 verschillende lagen met elk hun eigen specifieke eigenschappen. Het laagste is de zogenaamde D-laag, die bevindt zich tussen 50 en 90 kilometer hoog. Iets hoger zit de E-laag tussen 90 en 140 kilometer. En daar weer boven de F1-laag, 140 kilometer tot 210 kilometer. En de F2-laag, die bevindt zich boven de 210 kilometer. Ter referentie, de ionosfeer begint dus bij 50 kilometer. Dan mag je zien maximale hoogte waarop een Concorde kon vliegen. Dat was ruim 18 kilometer. De ballon van de ballonnenvossenjacht die komt, als ik het goed heb, tot ongeveer 34 kilometer hoog. Gisteren ging het over de 4 lagen van de ionosfeer, waarin die is ingedeeld. De D-laag met daarboven de E-laag en dan de F1 en de F2-laag, alle vanaf 50 kilometer en dan hoger. De meeste mensen zullen bekend zijn met de 11-jaarlijkse variatie in de zonneactiviteit, de zogenaamde zonnevlekkencyclus. Op bepaalde tijden tijdens die zonnevlekkencyclus zal de F1-laag, de 1a bovenste laag, dus niet te onderscheiden zijn van de F2-laag. De twee F-lagen vloeien dan als het ware in elkaar over en vormen gezamenlijk een homogene, of een tamelijk homogene F-laag. Niet alleen tijdens de zonnevlekkencyclus varieert de zonneactiviteit, ook is er een groot verschil tussen zomer en winter en tussen de verschillende tijden op de dag. 'S Nachts verdwijnen de vrije elektronen in de D, de E en de F1-laag grotendeels en dan blijft eigenlijk alleen de F2-laag, die allerhoogste, die blijft nog over. Omdat dat de hoogste laag is, verklaart dat het effect van de propagatie over grotere afstanden 's nachts voor een groot gedeelte. Ja, en dan wat de propagatie betreft had ik het gisteren over de eigenschappen van de verschillende lagen. En dat zich boven de 200 kilometer de F-laag bevindt. En dat 's nachts al die andere lagen gewoon ook verdwijnen. Alleen de F2-laag, die boven de 210 kilometer, die is er dan nog. En mede vanwege de hoogtes en de afstanden dan ook heel behoorlijk. Het zijn verder trouwens ook alleen de E, de F1 en de F2-lagen die de golven reflecteren. Dat betekent niet dat de D-laag, die dus geen signalen reflecteert, onbelangrijk is. Integendeel, de D-laag buigt de signalen dan wel niet naar terug naar de aarde, maar de D-laag verzwakt of absorbeert de golven wel degelijk. Ga je recht omhoog, dan valt dat nog mee, maar richting horizon, dan ga je schuin door een groter deel van die laag heen. En dat zorgt er dan bijvoorbeeld voor dat je op 80 meter en in mindere mate ook op 40 meter niet zo makkelijk de X kunt werken overdag. De F2-laag, die hoogste dus, is echter wel de belangrijkste voor de propagatie op HF. De redenen daarvan zijn er 3. Ten eerste, de F2-laag is natuurlijk 24 uur per dag aanwezig, zoals ik zei. Ten tweede is het ook de hoogste laag en dat geeft de grootste afstanden. En de derde is ook een belangrijke. De F2-laag reflecteert van alle lagen ook de hoogste frequenties in het HF-bereik. Ja, eergisteren was het voor de laatste keer dat het propagatieonderwerp aan bod kwam. Dat ging toen over de verschillende lagen, waarvan de F-laag de belangrijkste is, omdat hij er altijd is. Hij is de hoogste en daardoor de grootste afstanden. En hij reflecteert ook de hoogste frequenties. Er is de D-laag, een laag die niet reflecteert, maar die wel heel belangrijk is, omdat er bijvoorbeeld overdag op de lagere banden met name ervoor zorgt dat de maximale afstand nogal wordt gereduceerd.
De vrije elektronen die in die lagen zitten, die leven in de F-laag, in de F2-laag het langst. En dat is ook de reden waarom deze laag ook 's nachts van betekenis blijft. In de E-laag blijven atomen en moleculen het kortst geïoniseerd. Dat wil zeggen, dan leven de vrije elektronen, als ze eenmaal ontstaan zijn, het kortst. Dat is in de E-laag 20 seconden. En in de F-laag leven de elektronen ongeveer 1 minuut. In de F2-laag is dat 20 minuten. Bij beschouwingen over propagatie wordt vaak de F1-laag weggelaten, omdat deze er niet altijd is en ook heel vaak versmelt met de F2-laag. Daarom wordt vaak gesproken over een F-laag, maar in dat geval wordt eigenlijk vooral de F2-laag bedoeld, al dan niet versmolten met die F1-laag. Het is de straling van de zon die het proces van ionisatie in de lagen van de ionosfeer veroorzaakt. Elektronen worden vrije elektronen wanneer de straling van de zon de ongeladen atomen en moleculen raakt en dus ioniseert. Omdat er bij dit proces altijd zonlicht nodig is, vindt de aanmaak van vrije elektronen alleen plaats daar waar dit zonlicht aanwezig is. Vanavond vanaf 20:30 vindt weer de D-Star-ronde plaats op diverse, nou op veel van de D-Star-repeaters in Nederland. En daarnaast ook te beluisteren via de site van Frans PD4 FMJ, Papa Delta 4 Foxtrot Mike Juliet, en dat is pd4fmj.nl. Dan kun je rechtsbovenaan op het tabblad D-Star Player klikken. Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. De Daily Minutes toont iedere dag weer aan de hand van schokkende voorbeelden hoe een hobby mensenlevens kan veranderen. De Daily Minutes komt tot stand mede dankzij de stichting Scope Hobbyfonds. En microfoon naar retour.